Heb je wel gemerkt hoe sommige mannen in ruimte binnenkomen en meteen alle aandacht trekken? Het is niet alleen hun uiterlijk, niet hun geld, niet eens wat ze zeggen. Het is iets dieper, iets primitiever, iets wat uit hun wezen straalt als een onzichtbare kracht die respect, bewondering en zelfs een vreemde magnetische aantrekkingskracht oproept. Er is een oud geheim dat deze mannen kennen, bewust of onbewust, en dat de moderne maatschappij doelbewust heeft verdozeld, veranderd, in een taboe, in schaamte, in iets wat genegeerd of onderdrukt moet worden. Maar wat als ik je vertelde dat er in jou een bron van kracht zit, die zo intens, zo transformerend is, dat het simpele begrijpen en toepassen ervan je realiteit volledig kan herschrijven. De energie die het universum beweegt, die werelden schept, die passies ontsteekt en imperiums bouwt, stroomt op dit moment door jou heen. Het is dezelfde kracht die de grote konieën uit de geschiedenis heeft gedreven, die de meest buitengewone prestaties van de mensheid heeft gevoed, die gewone mannen heeft veranderd in charismatische leiders, machtige visionairs en onvermoeibare scheppers. Deze energie is niet abstract, geen holle filosofie, ze is echt, fysiek, meetbaar, en je verspilt haar elke dag zonder het zelfs maar te beseffen. Napoleon Hill, in zijn diepgaande studies naar de succespatronen van de meest succesvolle mannen van zijn tijd, ontdekte iets dat voor altijd onze kijk op menselijke prestaties zou veranderen. Hij merkte een direct verband op tussen het vermogen van een man om zijn seksuele energie te beheersen en te transformeren en zijn vermogen om grote prestaties te leveren op andere gebieden van het leven. Het was geen toeval, het was natuurwet. Het was pure alchemie die plaatsvond in het lichaam en de geest van de mens. We leven in een maatschappij die ons van jongs af aan conditioneert om seksueel verlangen te zien als iets primitiefs, dierlijks, dat onmiddellijk bevredigd moet worden, zodat we verder kunnen met ons leven. We worden gebombardeerd met boodschappen die de compulsieve zoektocht naar genot normaliseren, die masturbatie tot zelfsoort maken, die een van de krachtigste krachten van het universum reduceren tot een simpele spanningsafvoer. Het is alsof je diamanten neemt en ze gebruikt als knikkers om naar vogels te gooien. Het is alsof je toegang hebt tot een kerncentrale en die alleen gebruikt om water voor je thee te verwarmen. Maar de mannen die de ware kracht van zaadretentie hebben begrepen, hebben iets revolutionairs ontdekt. Wanneer je stopt met het verspillen van deze energie door onnodige ejaculaties, wanneer je leert deze levensenergie te beheersen, te circuleren en te transformeren, dan verdwijnt ze niet zomaar. Ze transformeert, ze verfijnt zich, ze versterkt zich exponentieel en begint zich te manifesteren in andere dimensies van je bestaan. Sperma is niet alleen een biologische vloeistof. In deze ogenschijnlijk simpele substantie zit de essentie van de schepping zelf geconcentreerd, de genetische informatie van millennia aan evolutie, de quintessence van je mannelijke vitaliteit. Wanneer je deze energie vasthoudt, wanneer je haar heiligheid eerbiedigt, gebeurt er iets buitengewoons in je zenuwstelsel, in je hersenchemie, in je energetische aanwezigheid. Stel je lichaam voor als een complex elektrisch circuit. Seksuele energie is de krachtigste stroom die door dit circuit loopt. Wanneer je het constant verspilt door compulsieve masturbatie of onbewust seks, is het alsof je een permanente kortsluiting creëert, waardoor de hele kracht van het systeem wordt weggezogen. Maar wanneer je leert te behouden, wanneer je de zelfbeheersing ontwikkelt die nodig is om deze kracht te beheersen, begint het door verfijndere kanalen te circuleren, hogere zenuwcentra te voeden, slapende potentialen te activeren, capaciteiten te ontwaken, waarvan je niet eens wist dat je ze had. Mannen die zaadretentie met bewustzijn en doel oefenen, melden transformaties
die het onmogelijke naderen. Een dramatische toename van fysieke energie, kristalheldere mentale helderheid, onweerstaanbaar persoonlijk magnetisme, explosieve creativiteit, onwrikbare zelfvertrouwen, en charismatische aanwezigheid, die van natuur kansen, relaties en succes aantrekt. Het is geen magie, het is toegepaste wetenschap. Het is een diepgaand begrip van hoe de menselijke machine werkt, wanneer hij op zijn maximale capaciteit werkt. Denk aan de grote leiders, de creatieve genieën, de visionaire ondernemers, die de wereld hebben veranderd. Tesla, die tientallen jaren celibaat bleef, terwijl hij zijn seksuele energie kanaliseert in revolutionaire uitvindingen. Gandhi, die in seksuele beheersing een onuitputtelijke bron van morele kracht en spiritueel leiderschap ontdekte. Steve Jobs, bekend om perioden van onthouding die vooraf gingen aan zijn grootste innovaties. Deze mannen ontdekten, bewust of onbewust, het geheim van seksuele transmutatie. Maar laten we eerlijk zijn over wat dit echt betekent. Zaadretentie is niet gewoon geen seks hebben of niet masturberen. Dat zou onderdrukking zijn, en onderdrukking leidt tot neuroses, frustraties, destructieve uitbarstingen. Ware seksuele transmutatie is een kunst, een wetenschap, een pad van persoonlijke ontwikkeling dat emotionele rijpheid, mentale discipline en diepgaand spiritueel begrip vereist. Wanneer je besluit aan deze reis te beginnen, verklaar je in wezen de oorlog aan je geconditioneerde patronen, aan de automatische impulsen die je leven tot nu toe hebben beheerst. Je kiest ervoor om uit de matrix van instant bevrediging te stappen, die de meeste mannen gevangen houdt in cycli van middelmatigheid en afhankelijkheid. En zoals elke oorlog, die de moeite waard is om te vechten, zal deze niet makkelijk zijn. In de eerste dagen zal je lichaam protesteren. Het is gewend aan regelmatige verlichting, aan de hormonale afvoer, die gepaard gaat met ejaculatie. Je zult spanning, rusteloosheid voelen, in energie die lijkt te willen exploderen. Je geest zal 1000 rechtvaardigingen bedenken, om juist deze ene keer terug te keren naar de oude patronen. Dit is de eerste test. Dit is waar de meeste mensen opgeven, zichzelf overtuigend dat dit niet werkt, of dat het niet natuurlijk is. Maar als je volhoudt, als je deze eerste storm van interne weerstand doorstaat, begint er iets magisch te gebeuren. De energie die voorheen werd verspild in seconden van oppervlakkig genot, begint zich op te bouwen, te concentreren, op zoek te gaan naar nieuwe uitdrukkingskanalen. Je merkt dat je geest overdag scherper is, dat je concentratie intenser is, dat je vermogen om beslissingen te nemen duidelijker en vastberadener is. De kracht van zaadretentie in transformatieve reis. Op dit moment moet je een fundamenteel principe van seksuele transmutatie begrijpen. Niet behouden energie hoopt zich simpelweg op, wachtend om vrijgelaten te worden. Die energie moet bewust worden omgeleid naar hogere doelen. Als je alleen maar vasthoudt, zonder een constructieve richting aan die kracht te geven, kan het zich manifesteren als prikkelbaarheid, agressiviteit, angst of zelfs obsessieve gedachten. De sleutel ligt in bewuste sublimatie. Wanneer je voelt dat de seksuele energie in je lichaam toeneemt, in plaats van verlichting te zoeken door masturbatie, leer je die energie te kanaliseren naar je projecten, je dromen, je doelen. Je verandert het in brandstof voor intensievere fysieke trainingen, productievere werkperiodes, meer geïnspireerde artistieke creaties en charmantere sociale interacties. Fysiek zijn de effecten van zaadretentie meetbaar en dramatisch. Je testosteronniveaus blijven niet alleen hoog, maar worden geoptimaliseerd op een manier die geen enkele externe suppletie kan bereiken. Je stem wordt van natuur dieper, je houding rechter, je blik scherper,
Is een fysieke aanwezigheid, die van je uitgaat, in soliditeit, in mannelijke ernst, die anderen direct waarnemen, zonder precies te kunnen uitleggen wat het is. Mentaal is de transformatie nog indrukwekkender. Compulsieve masturbatie creëert een neuraal patroon van onmiddellijke bevrediging dat zich verspreidt naar andere levensgebieden. Wanneer je dit patroon door bewuste retentie doorbreekt, herprogrammeer je letterlijk je brein om spanning te tolereren, bevrediging uit te stellen en vol te houden, ondanks weerstand. Deze nieuwe neurale programmering manifesteert zich als toegenomen discipline in alle aspecten van je leven. Spiritueel wekt retentie dimensies van je mannelijkheid op die onze materialistische cultuur systematisch onderdrukt. Je begint je te verbinden met voorouderlijke archetypen van de krijger, de koning, de wezen, de magier. Is een waardigheid, een gevoel van doel, in connectie met iets groters, dat vanzelf naar voren komt, wanneer je stopt met het verspillen van je kostbaarste levenskracht. Maar misschien vindt de krachtigste transformatie plaats in je interacties met de buitenwereld. Vrouwen, in het bijzonder, hebben een instinctief gevoel om mannen te detecteren die hun seksuele energie vasthouden. Het is niet iets wat ze bewust verwerken, maar iets wat ze op een primitief, visceraal niveau waarnemen. Het is alsof ze de aanwezigheid voelen van een man die hen niet nodig heeft om compleet te zijn, die niet wanhopig op zoek is naar validatie door middel van seks, die een innerlijke volheid bezit, die van nature aantrekkelijk is. Dit magnetisme is niet beperkt tot vrouwen. Andere mannen reageren ook anders op je aanwezigheid. Is een automatisch respect, een subtiele eerbied die naar voren komt. Professionele kansen doen zich gemakkelijker voor. Onderhandelingen worden gunstiger. Je woord draagt meer gewicht. Het is alsof het universum op een intensievere manier met je begint samen te werken. En hier, op dit cruciale punt van onze reis samen, moet ik even pauzeren om rechtstreeks met je te spreken. Als deze inhoud resoneert in je ziel, als je voelt dat je eindelijk iemand hebt gevonden die bereid is de waarheid over deze onderwerpen te vertellen, die de samenleving liever geheim houdt, dan nodig ik je uit om deel uit te maken van deze gemeenschap van mannen die zich inzetten voor uitmuntendheid, voor evolutie, voor het realiseren van hun maximale potentieel. Klik nu op de abonneerknop en activeer het belletje voor meldingen, want in de volgende video's duiken we nog dieper in deze transformerende leer. Ik zal je specifieke technieken, praktische oefeningen en mentale strategieën laten zien die je reis van seksuele transmutatie zullen versnellen. Dit is geen informatie die je overal vindt, en je verdient volledige toegang tot deze kennis die je leven voor altijd kan veranderen. Abonneer je nu en word lid van de duizenden mannen die deze transformatie al meemaken. De reis van retentie gaat niet alleen over niet ejaculeren. Het gaat over het herontdekken wie je werkelijk bent, wanneer je niet constant je levenskracht aan het verbruiken bent. Het gaat over het opnieuw verbinden met je puurste, krachtigste en meest authentieke mannelijke essentie. Wanneer je stopt met het zoeken naar compulsief genot, creëer je innerlijke ruimte voor diepere doelen om te ontstaan. Veel mannen leven hun hele leven zonder ooit hun ware capaciteit te ervaren. Ze geloven dat constante vermoeidheid normaal is, dat gebrek aan motivatie natuurlijk is, dat de afwezigheid van persoonlijke magnetisme gewoon zoals ze zijn is. Maar dit is een illusie die wordt gecreëerd door het constante verspillen van seksuele energie. Het is alsof je de kracht van een sportwagen beoordeelt,
terwijl de handrem aangetrokken is, en de banden lek zijn. Seksuele energie is de meest verfijnde brandstof die je lichaam produceert. Wanneer je het verspilt door compulsieve masturbatie, beroof je jezelf letterlijk van het materiaal dat nodig is om grootsheid in je leven op te bouwen. Elke onnodige ejaculatie is een niet gedane investering in je toekomst, een gemiste kans om persoonlijke kracht op te bouwen, een onbewuste keuze voor middelmatigheid in plaats van uitmuntendheid. Maar wanneer je het pad van bewuste retentie kiest, wanneer je besluit deze energie te eren als de heilige kracht die het is, beginnen buitengewone transformaties plaats te vinden in meerdere dimensies van je bestaan. Je fysieke lichaam wordt levendiger, magnetischer, meer aanwezig. Je geest wordt scherper, geconcentreerder, creatiever. Je geest verbindt zich met dimensies van doel en betekenis die voorheen ontoegankelijk waren. Er is een reden waarom vrijwel alle spirituele tradities ter wereld, van het Hindoeïstische tantra tot het Chinese Taoïsme, van christelijke, middeleeuwse troeve pracht, teken tot westerse esoterische disciplines, de beheersing en transmutatie van seksuele energie erkennen als een van de meest directe paden naar superieure menselijke ontwikkeling. Het is geen toeval, het is universele erkenning van een fundamentele waarheid over hoe het menselijk bewustzijn werkt. Wanneer je je seksuele energie vasthoudt, bouw je in essentie creatief kracht op in geconcentreerde vorm. Deze energie kan vervolgens bewust worden gericht op elk gebied in je leven dat een boost nodig heeft. Wil je een bloeiend bedrijf opbouwen? Richt deze energie op je ondernemersvisie. Wil je uitzonderlijke artistieke vaardigheden ontwikkelen? Gebruik deze kracht als brandstof voor je creativiteit. Wil je buitengewone relaties aantrekken? Laat deze energie je magnetische uitstraling versterken. Het beoefenen van zaadretentie wekt ook leiderschapskwaliteiten die bij de meeste moderne mannen sluimeren. Wanneer je jezelf bewijst dat je de krachtigste impuls van je lichaam kunt beheersen, wanneer je bewijst dat je voor een hoger doel kunt kiezen, in plaats van onmiddellijke bevrediging, ontwikkel je een innerlijk zelfvertrouwen dat niet te vervalsen is. Dit authentieke zelfvertrouwen, gebaseerd op echte discipline en niet op oppervlakkige opschepperij, trekt vanzelf volgers aan, inspireert respect en creëert kansen. Er is ook een diepe psychologische dimensie aan deze pracht die zelden wordt besproken. Compulsieve masturbatie dient vaak als een manier om moeilijke emoties, uitdagende verantwoordelijkheden en ongemakkelijke realiteiten te ontvluchten. Het is een endocrine druk die tijdelijk angst, verveling, frustratie en eenzaamheid verlicht. Maar zoals alle drugs, maakt het verslavend en verzwakt het je vermogen om deze uitdagingen op een constructieve manier aan te pakken. Wanneer je voor bewuste retentie kiest, kies je ervoor om volledig te voelen wat gevoeld moet worden, om direct onder ogen te zien wat onder ogen gezien moet worden, om authentiek te verwerken wat verwerkt moet worden. Deze emotionele beschikbaarheid, deze aanwezigheid bij je eigen innerlijke ervaring, is essentieel voor een rijpe psychologische groei. Je stopt met vluchten voor jezelf en begint bevriend te raken met je eigen diepte. De man die bewust zaadretentie beoefent, ontwikkelt ook een compleet andere relatie met vrouwen. In plaats van hen te zien als objecten van seksuele bevrediging,
als middelen tot spanningsverlichting, begint hij hen te erkennen als complexe, krachtige wezens die waardig zijn van oprecht respect. Deze verandering van perspectief creëert een veel rijper, evenwichtiger en wederzijds verrijkender relationele dynamiek. Paradoxalerwijs, wanneer je niet meer wanhopig behoefte hebt aan seks, wanneer je innerlijke volheid ontwikkelt door het vasthouden van je vitale energie, wordt je exponentieel seksueel aantrekkelijker. Het is alsof vrouwen voelen dat je iets kostbaars bezit, dat niet gemakkelijk wordt aangeboden, iets dat verdient en gewaardeerd moet worden. Deze waargenomen schaarste genereert intens verlangen. Bovendien, wanneer je seks hebt vanuit een positie van energetische overvloed in plaats van gebrek, is de ervaring totaal anders. Er is meer aanwezigheid, meer intensiteit, meer vermogen om je diep te verbinden met je partner. Seks wordt minder over persoonlijke verlichting en meer over oprechte gemeenschap, minder over prestatie en meer over authentieke intimiteit. De transmutatie van seksuele energie activeert ook intelligentiecentra die bij de meeste mannen sluimeren. Er is een helderheid van denken en vermogen om complexe patronen te zien en scherpe intuïtie die naar voren komt wanneer je stopt met het constant leegmaken van je zenuwstelsel door onnodige ejaculaties. Grote wetenschappelijke ontdekkingen, revolutionair kunstwerken en baanbrekende technologische innovaties komen vaak voort uit geesten die hebben geleerd om seksuele energie te kanaliseren in de richting van genialiteit. Maar misschien wel het meest transformerende aspect van zaadretentie is hoe het je herverbindt met je gevoel van spiritueel doel. Wanneer je stopt met het verspillen van de kracht die letterlijk leven schept, begin je te beseffen dat je bestaan een grotere kosmische functie heeft. Je voelt dat je hier bent om iets betekenisvols op te bouwen, om een waardevolle bijdrage te leveren, om een erfenis na te laten die verder gaat dan momentane persoonlijke voldoening. Deze verbinding met een hoger doel is wat gewone mannen transformeert in buitengewone leiders. Het is wat ogenschijnlijk gewone individuen in staat stelt om ogenschijnlijk onmogelijke prestaties te leveren. Het is de geheime brandstof achter alle grote menselijke prestaties door de geschiedenis heen. Wanneer je je authentiek inzet voor de praktijk van zaadretentie, verander je niet alleen een seksueel gedrag. Je verklaart dat je kiest voor uitmuntendheid in plaats van middelmatigheid, dat je echte kracht waardeert in plaats van oppervlakkig plezier, dat je bereid bent om het noodzakelijke innerlijke werk te doen om de krachtigste versie van jezelf te worden. Deze keuze is niet gemakkelijk. Het vereist moed om in te gaan tegen diepe sociale conditioneringen, discipline om primitieve impulsen te weerstaan, wijsheid om energie in constructieve richtingen te kanaliseren. Maar de mannen die deze keuze maken, ontdekken dat het de sleutel is die potentiële ontsluit, waarvan ze niet eens wisten dat ze die bezaten. De man die zijn seksuele energie beheerst, is niet degene die het ontkent of onderdrukt. Het is degene die het erkent als de heilige kracht die het is, die het eert door bewuste beheersing, die het transformeert door middel van een verheven doel. Het is de man die begrijpt dat in elke seksuele impuls de kracht schuilt om werelden te creëren, realiteiten te transformeren
en onmogelijke visies te manifesteren. Wanneer je wakker wordt voor deze waarheid, wanneer je begint te leven vanuit dit begrip, word je onweerstaanbaar, niet omdat je probeert te verleiden, maar omdat je een natuurlijke kracht uitstraalt, die anderen instinctief erkennen als kostbaar, krachtig en magnetisch. Je wordt een magneet voor kansen, relaties, ervaringen en prestaties die in lijn zijn met je nieuwe verheven vibratie. De race van seksuele transmutatie is uiteindelijk de race terug naar je meest authentieke en krachtigste zelf. Het is de weg terug naar huis, naar wie je echt bent, wanneer je niet wordt gecontroleerd door onbewuste impulsen, wanneer je je vitale kracht niet verspilt, wanneer je niet onder je werkelijke vermogen leeft. Dit is het geheim dat je leven voor altijd kan veranderen. Dit is de kracht die altijd in je heeft bestaan, wachtend om erkend, geëerd en bewust toegepast te worden. De keuze is aan jou. Je kunt blijven leven zoals de meesten, dagelijks de brandstof van je grootsheid verspillen, of je kunt de weg kiezen van de innerlijke krijger, de persoonlijke alchemist, de man die primitieve impulsen transformeert in verfijnde kracht. Het universum wacht om te zien wat je zult bouwen met deze energie, zodra je je ware waarde begrijpt. Je transformatie begint nu, op dit moment, met de volgende keuze die je maakt. Wanneer je de impuls voelt opkomen, kies bewust, kies je kracht. Kies om onweerstaanbaar te worden door innerlijke meesterschap, niet door externe afhankelijkheid. Dit is de ware mannelijke alchemie. Dit is de kracht die bergen verzet, die imperiums bouwt, die zielen wakker schudt. En die stroomt nu door jou heen, wachtend op je bewuste beslissing om haar te eren, te beheersen, te transformeren in grootsheid.